Goedemorgen. Wij sluiten vandaag af met de laatste RWP-test. Ik begin even met de punten van nummer 19. We zien een actief paard. Iets verschillends in het stappen tussen aangespannen en onder het zadel. Onder het zadel stapt het paard gewoon heel resoluut vanuit het achterbeen, maakt dan een mooie overstap. We zien dat hij daar aangespannen wat meer moeite mee heeft. De draf heeft hij veel techniek in de benen. Het is wel even, soms wordt hij iets vlug in het bewegingsritme. De galop is goed opwaarts, heeft veel ruimte. Maar ook daar speelt het voorbeen iets mee dat hij soms net even wat klauwerig wordt in het voorbeen. Hè? Dus we net even willen zien dat het voorbeen iets mooier wordt uitgelegd. Wij zijn tot de volgende cijfers gekomen. Wij hebben voor het stap onder het zadel een 7,5, draf een 7, galop een 7, lichaamshouding en balans een 7, souplesse 6,5, schakel een 6,5, impuls een 7, geeft een totaalscore van 77 punten. Aangespannen, een 6 voor de stap, een 7 voor de draf, een 7 voor lichaamshouding, balans, een 7 voor de souplesse, 7 voor het schakelen, impuls een 7, geeft een totaalscore van 75 punten. Tuigaanleg een 6. Dan gaan we door naar nummer 6. Wij hebben gekeken naar nummer 6, Sunshine at Feinbow. Een heel fijn paard wat zich goed weet te presenteren. Zowel onder het zadel als aangespannen. Het is een paard met een stap met veel ruimte, veel souplesse. Heeft een ruime overstap. De draf is lichtvoetig, goed gedragen. En het paard straalt rust en kracht uit. De galop heeft moeite met tact. In het begin van de africhting, op het begin van de test. Maar het paard heeft zich gewoon daarin goed ontwikkeld. Dus een paard wat zich ook heel fijn laat bewerken. Wij hebben de volgende cijfers gegeven voor nummer 6. Een 8 voor de stap, een 7,5 voor de draf, een 7,5 voor de galop, een 7 voor lichaamshouding, balans, een 7,5 voor de souplesse, een 7 voor het schakelen en een 7,5 voor de impuls. Geeft een totaalscore van 82 punten. Aangespannen. Aangespannen laat het paard ook goede dingen zien. Een stap een 8, draf een 8, lichaamshouding en balans een 7,5, souplesse een 7,5, schakelen een 7,5, impuls een 7,5, geeft een totaalscore van 84,5. Aanleg als stuitpaard een 7. Dan gaan wij door met nummer 9 en nummer 1.
Ja? Wij hebben gekeken naar nummer 1, smaakkracht van de zonnestaart. Goed paard, fijn bewerkbaar, een paard met een zuivere stap, sterk achterbeen, maakt een correcte overstap. De draf, goed achterbeen, blijft lichtvoetig, veel ruimte, veel afdruk. Het is gewoon even, soms heeft hij nog iets hoog bewegingsritme in de galop. En maakt er wel veel ruimte en blijft goed opwaarts galopperen. Aangespannen, ook mooi opwaarts. En houdt gewoon goed trit in de benen, houdt de techniek vast. Een paard wat gewoon fijn bewerkbaar is. Wij hebben de volgende cijfers gegeven. Onder het zadel stappen 7,5, draf een 8, galop een 7, lichaamshouding in balans 7,5, souplesse 7,5, schakelen een 7, impuls een 7,5, geeft een totaalscore van 82 punten. Aangespannen stap 7,5, draf een 8, houding, balans een 7,5, souplesse 7,5, schakelen 7,5, impuls 7,5, geeft een totaalscore van 83,5 en tuigaanleg een 7. Dan gaan we door naar nummer 9. Paard wat zwaarder type, heeft op zich wel een positieve ontwikkeling doorgemaakt, maar mist gewoon net even iets meer lichaamshouding. En dat komt eigenlijk in al de 3 gangen terug, dat het paard toch nog wat meer moeite heeft met de houding in balans. Loopt over het algemeen net allemaal even iets te veel naar de voorhand toe. Bemerking daarbij is dat het paard aangespannen echt moeite heeft om zuiver te stappen. Is daarin heel duidelijk rechtsachter, iedere keer korter. En dat heeft hij eigenlijk de hele test laten zien. En het paard heeft gewoon in de draf en in de galop wel veel ruimte, maar mist daarbij de opwaartse houding. Wij hebben dan ook de volgende cijfers gegeven. Aangespannen een 6. Aangespannen voor het stappen een 5. Voor de draf een 6,5. Lichaamshouding balans een 6. Souplesse een 6. Schakelen een 6. In de impuls een 6. Geeft een totaalscore van 66 punten. Tuigaanleg een 5. Omdat het paard gewoon niet opwaarts komt. En dan hebben we onder het zadel een 6 voor de stap, draf 6,5, galop 6,5, lichaamshouding, balans een 6, souplesse 6,5, schakelen een 6, impuls een 7, geeft een totaalscore van 69,5. Dan gaan wij zo direct verder met nummer 8 en nummer 14.
We hebben gekeken naar nummer 8, Sparta DS. Het is een paard wat qua exterieur niet het voordeel heeft voor een sportpaard. Maar het paard heeft gewoon een mega goed karakter en laat zich gewoon heel fijn bewerken. Daardoor zich toch positief weet te ontwikkelen. We weten ook dat er echt punt van aandacht is dat het paard, doordat het meer naar de voorhand gebouwd is, meer moeite heeft om het achterbeen onder te treden. Maar doordat het paard zich zo sympathiek laat bewerken, komen we toch nog best tot mooie cijfers. Als we kijken gewoon naar de stap, die is zuiver actief, heeft voldoende ruimte. De draver onder het zadel wil iets te veel naar de voorhand lopen. En in het galopperen ook loopt hij op zich nog iets te veel naar de voorhand. Maar daarin heeft het paard wel heel mooi balans en houdt heel goed het ritme vast. En geeft ook gewoon de Amazone gewoon een heel goed gevoel dat het zich daar gewoon heel goed in laat werken. Aangespannen zien we dat dat paard gewoon nog iets meer er al inklemt. En waardoor je de verhouding al mooier in balans ziet komen, dat het paard gewoon meer in evenwicht komt van voorhand-achterhand. Wij hebben de volgende cijfers gegeven. Voor de stap een 7 onder het zadel. Voor de draf een 6,5. Voor de galop een 7. Lichaamshouding en balans een 6,5. Souplesse 6,5. Schakelen 6,5. Impuls een 7. Geeft een totaalscore van 74 punten. Aangespannen stappen een 7,5. De draf een 7. Lichaamshouding balans een 7. Souplesse een 6,5. Schakelen een 7. Impuls een 7. Geeft een totaalscore van 77 punten. Voor tuigaanleg een 6. Laat aan de voorkant al hele mooie manieren zien dat het er goed in klimt, heel mooi uit de schouder komt. Het achterbeen moet daarin nog meer aantreden. Dan nummer 14. Een paard waarvan wij iets verschil hebben tussen het aangespannen en het onder het zadel. En wij denken dat dat ook nog te maken heeft met een stukje kracht wat de merrie verder moet ontwikkelen. Het is ook een fijn paard wat eigenlijk al heel uitgebalanceerd loopt en een hele constante verrichting laat zien. Het paard heeft in de stap, dat stapt zuiver. Dan zal nog wat meer bodem mogen pakken en blijft iets afgepast. Heeft het dus daarmee onder het zadel iets gemakkelijker als aangespannen. En de draf is actief, die is lichtvoetig. En paard blijft in een voldoende houding lopen en netjes in balans lopen. De galop is heel gemakkelijk onder het zadel en blijft daarin ook heel mooi in balans en laat daarin ook hele constante verrichting zien. Wij hebben de volgende cijfers gegeven. Onder het zadel stap 6,5, draf 7,5, galop 7,5, lichaamshouding en balans 7,5, souplesse 7, schakelen 7. Impuls een 7 geeft een totaalscore van 79 punten. Aangespannen stap een 6, draf 7,5, lichaamshouding en balans 7,5, souplesse een 7, schakelen een 7, impuls een 7 geeft een totaalscore van 77 punten. Tuigaanleg een 7. Dan gaan wij door met nummer 2 en nummer 7.
nummer Keizer. Een zeer aansprekend paard. Veel houding, veel souplesse, kracht, afdruk. Het komt gewoon overal in al de 3 gangen terug. En of dat nu onder het zadel is of aangespannen is. Het is gewoon een heel compleet sportpaard. De stap is veel ruimte, is actief, toont veel souplesse, komt heel consequent door met het achterbeen. De draf heeft veel houding, veel techniek en veel afdruk. Hetzelfde geldt voor de galop. Goed galopperen, mooi bergop en kan in die galop heel gemakkelijk schakelen in de overgangen. Wij geven dan de volgende cijfers onder het zadel. Stappen 8, draven 8, galoppen 8. Lichaamshouding in balans een 8, souplesse 7,5, schakelen 7,5, impuls een 7,5 geeft een totaalscore van 86,5. Aangespannen hebben wij stap een 8, draf een 8, lichaamshouding balans een 8, souplesse 7,5, schakelen 7,5, impuls een 8 geeft eveneens 86,5. En als stuigaanleg een 7,5. Dan kijken we naar nummer 7, Sinta van Henswoude BK. Een paard wat zuiver stapt, blijft daarin wel iets afgepast. We zullen graag zien dat hij aangespannen wat meer bodem pakt. Onder de zadel vinden we dat hij daar wat meer rust in zijn stap vindt. En dan komt de stap ook beter tot zijn recht. En de draf is aangespannen, maakt hij wel wat houding, maar dan blijft dan loperig en mist daarin de souplesse. Onder het zadel zien we juist weer dat het paard net te veel naar de voorhand gaat lopen en dat het achterbeen te veel achter de massa blijft. De galop hebben we net kunnen zien, heeft daar een hoog tempo voor nodig om in de galop te blijven. Het paard heeft wel ruimte, maar hoog tempo, veel ruimte geeft een conclusie dat het paard moeite heeft nog met de balans. Wij hebben de volgende cijfers gegeven voor nummer 7. De stap een 7, de draf een 6,5, de galop een 6, lichaamshouding en balans een 6, souplesse 6,5, schakelen een 6,5, impuls een 6,5, geeft een totaalscore van 70,5. Aangespannen, stap een 6, draf een 6,5, lichaamshouding en balans een 7, souplesse een 6, schakelen een 6,5, impuls een 7, geeft een totaalscore van 71,5. Aanleg als tuigpaard een 5,5. En daarin weet hij geen houding te maken. Dat wil toch zien dat een tuigpaard in ieder geval begint om opwaarts te lopen. Dan gaan wij door met nummer 13.
Wij hebben gekeken naar nummer 13, Pampie van Zweeg. Excuseer me als ik het fout zeg. Een fijn paard, maar een paard waar wel erg veel verschil laat zien tussen het aangespannen en het onder het zadel zijn. We hebben nu net ook wel kunnen zien dat hij in het aangespannen nog vaak zoekende is. Hij laat momenten zien waarvan je zegt, wauw, wat een fijn paard. Maar dan strukkelt hij daar weer mee, onrustig in de aanleuning. En houdt zich vast in zijn lichaam en daardoor een keer ongelijk over de benen. Terwijl dat onder het zadel krijgen we hem juist heel mooi in de ontspanning en maakt hij zijn passen beter af, is wat losgelaten in de rug. Dus dan komt alles, er komen zijn kwaliteiten komen op dit moment onder het zadel meer tot zijn recht als het aangespannen zijn. Wij hebben aangespannen gegeven een 6 voor de stap, een 7 voor de draf, een 6,5 voor lichaamshouding en balans, vanwege de onrustige aanleuning. En daardoor ook een 6,5 op souplesse, dat weinig ruggebruik. Schakelen een 6,5, komt je ook toch nog te vaak tegen de hand. In de impuls en rijdbaarheid, vooral het laatste, brengt ons naar een 6,5, waar een totaalscore geeft van 71,5. Tuigenaanleg een 6,5. Onder het zadel duidelijk meer ontspanning, een fijne paard om mee te werken. Stap een 7, de draf een 8, de galop een 7, lichaamshouding en balans een 7, souplesse 7,5, schakel een 7, impuls een 7,5, geeft een totaalscore van 80 punten. Dan gaan wij door met groep 6. Daarin komt nummer 3 te vervallen wegens ziekte. Nummer 17 zullen we dan alleen in de baan zien.
naar ziet van H en V. Een paard wat zich goed weet te presenteren, hè, maakt veel houding. Komt meteen binnen dat je denkt van hé, wat komt daar aan? Een paard sterk achterbeen, veel afdruk. Wat wij wel zouden willen zien, en dat komt eigenlijk in de stap, draf en de galop, al de drie de gangen naar voren, dat hij het voorbeen nog net even mooier kan uitleggen. Hè. Hij maakt veel knie, het achterbeen komt ook heel sterk door. Maar we zullen heel graag zien dat hij het onderbeen nog iets meer naar voren toe wegzet voor nog wat hogere cijfers. Hè. Maakt verder wel in alle drie de gangen een hele constante indruk. Hè. Blijft constant in de houding. Heel gemakkelijk in het schakelen van de stap naar draf, draf, galop. Hè. Zeker ook voor een 3-jarige heel gemakkelijk, mooi gesloten en galopperen. Het zijn toch dingen die we zeer zeker gewaardeerd hebben. Wij hebben de volgende cijfers gegeven. Onder het zadel, de stap een 7, de draf een 7,5, de galop een 7,5, lichaamshouding en balans een 8, souplesse een 7, schakelen een 8, impuls een 7,5, geeft een totaalscore van 82,5. Aangespannen, stap een 7,5, draf een 7, lichaamshouding en balans een 7,5, souplesse een 7,5, het schakelen een 8, impuls een 7,5, geeft een totaalscore van 82 punten. Aanleg als stuitpaard heeft hij zeer zeker, dan komt het voorbeen ook mooier uit. Dus voor tuigaanleg kreeg dit paard een 8. Dan gaan wij verder met groep 7, dat is nummer 18 en nummer 16.
Wij hebben gekeken naar nummer 16, Silke van der Gonda. Een paard wat sympathiek paard, wat zich fijn laat bewerken. We vonden wel dat het paard onder het zadel allemaal net iets gemakkelijker had dan aangespannen. De stap die is zuiver. We zullen aangespannen nog net iets actiever willen zien, hè, wat meer bodem willen pakken. In de draf laat het paard een mooi voorbeen zien. Het achterbeen kan nog gewoon even wat sterker aansluiten, maar is wel gewoon heel mooi, ritmisch en goed in balans. De galop valt die nummer 16 Silke van der Gonda echt mee op. Hè. Kan heel gemakkelijk aangalopperen, heeft veel ruimte en heeft ook in de galop laat ze nu al gewoon veel schakelvermogen zien. Wij hebben de volgende cijfers gegeven. Aangespannen, stap 6,5, draf een 7, lichaamshouding en balans een 7, souplesse een 7, schakelen een 7, impuls een 7, geeft een totaalscore van 76 punten. Tuigenaanleg een 6,5, heel aansprekend in de voorhand, de achterbeen moet gewoon sterker aansluiten. Onder het zadel had het paard het allemaal net even gemakkelijker, kwam het meer tot zijn recht. De stap een 7, de draf een 7, de galop een 8, lichaamshouding en balans een 7,5, souplesse 7,5, schakelen een 8, impuls een 7,5, geeft een totaalscore van 82 punten. Dan gaan we door met nummer 18, Stijn van de Burgkaarten. Een iets zwaarmoedig type. Hè? De stap is actief. Hè? We zullen nog iets meer overstap willen zien, maar het achterbeen komt wel heel consequent door. De draf heeft veel ruimte, maar moet nog constanter opwaarts blijven. En de momenten dat het paard goed opwaarts is, dan sluit het achterbeen ook heel goed aan. Op het moment dat het net wat voorover valt, dan zien we ook meteen dat het achterbeen te veel achter de massa blijft. En de galop die is ruim voldoende, toont daarin wel al wat draagkracht en heeft ook veel ruimte. Maar ook hierin blijft de aandacht van dat de goede momenten zich afwisselen met wat minder mooie momenten. De cijfers voor Stijn van Burgkaarten. Wij hebben aangespannen, stap een 6,5, draf een 7, lichaamshouding, balans een 7, souplesse een 7, schakelen een 7, impuls een 7, geeft een totaalscore van 76 punten. Tuigenaanleg 5,5, vandaar missen we toch wel de techniek wat daar moet komen te kijken. En het paard blijft te veel dan naar de voorhand lopen. Onder het zadel, stap een 7, draf een 7, galop een 7, lichaamshouding en balans een 7, souplesse een 6,5, schakelen een 7, impuls een 7,5, geeft een totaalscore van 77 punten. Dan gaan wij door met nummer 12 en nummer 10.
zicht. Een paard wat zich ook weet te presenteren met veel kwaliteit. Met name in de draf en ook de galop heeft zich goed ontwikkeld gaandeweg de verrichting. We zien dat hij onder het zadel iets beter doet als aangespannen. En dat komt puur van de stap. Van aangespannen heeft het paard de hele test laten zien dat hij rechtsachter aanzienlijk korter stapt. Dan stapt hij echt kort lang. Dus dat is een probleem. En dat zagen we nou toch onder het zadel, dat hij netjes gelijkmatig stapt. We willen nog wel een stukje meer ontspanning daarin zien. Maar is goed taktmatig. En de draf heeft veel houding, veel techniek, ruimte, afdruk, eigenlijk gewoon heel veel dingen die we graag willen zien. En de galop is opwaarts, heeft nog iets hoog bewegingsritme, maar galoppeert wel de goede kant op. Veel techniek en het achterbeen springt heel goed onder, dus dat is wel waar wij heel blij van worden. Wij hebben de volgende cijfers gegeven. Onder het zadel stappen een 6, draf een 8,5, galop een 8, lichaamshouding en balans 7,5, souplesse een 7, schakelen een 7, impuls een 8, geeft een totaalscore van 82,5. Aangespannen komen we dan terug met die moeilijke stap die kort lang was, kunnen we niet meer als een 5 voor geven. De draf blijft weer een 8,5, lichaamshouding en balans een 8. Souplesse een 7, schakel een 7,5, impuls een 8, geeft een totaalscore van 80,5. Paard laat zien veel kwaliteit te hebben als tuigpaard, daar hebben we hem dan ook mee beloond met een 8,5. Dan gaan we verder met groep 9, nummer 11 en nummer 5. Te geven, jongens, oh, dat is ja, niet zo goed. Ja. De stap is zuiver. Met die stap goed uit de schouder weg. En de draf is iets zwaarmoedig en loopt te veel naar de voorhand. En dat zien we dan ook weer in de galop terug. Het houdt nog iets hoog tempo. Paard heeft wel veel ruimte in de draf en in de galop. Maar weet dat nog niet op het achterbeen te houden. En dat is ook in het tuigen. En weet het paard nog geen houding te maken, terwijl dat hij wel veel ruimte heeft. Wij hebben dan de volgende cijfers gegeven. Voor de stap onder het zadel een 7, draf een 6, galop een 6, lichaamshouding en balans 6,5, souplesse een 6,5, schakelen 6,5, impuls een 7. Geeft een totaalscore van 71 punten. Aangespannen een 7 voor de stap, sorry, dan ben ik helemaal in de war, excuseert u mij. Een 7 voor de stap, een 6,5 voor de draf, een 6 voor lichaamshouding en balans, 6,5 voor souplesse, 6,5 voor het schakelen, een 6,5 voor impuls, geeft een totaalscore van 71,5. Aanleg als tuigpaard een 5.
Wij hebben gekeken naar nummer 5, Siegfried van Hendriksheim. Paard wat heel goed kan stappen. Hè? Veel ruimte, veel souplesse, mooie overstap. Verder zien we hem in de draf en de galop gewoon te veel naar de voorhand lopen. Hè? Mist nog kracht in de achterhand. Weinig buiging in het achterbeen. Blijft gewoon te vlak in de beweging. Wat er ook toe leidt dat we zeggen, nou, de paard heeft gewoon een hele matige tuigaanleg. Wij hebben de volgende cijfers gegeven. Onder het zadel stap 7,5, draf 6, galop 6,5, lichaamshouding en balans een 6, souplesse 6,5, schakelen een 7, impuls een 7, geeft een totaalscore van 72,5. Wij vonden dat hij het aangespannen iets moeilijker had. De stap bleef wel met goede kwaliteit gaan, dus die kreeg een 7,5. Draf een 6, lichaamshouding en balans een 6, souplesse 6, schakelen 6, impuls een 6, geeft een totaalscore van 69 punten. Ja, en in tuigenaanleg, wij konden daar niet meer dan een 4 van maken, vanwege het zo naar de voorhand lopen en geen techniek in de benen laten zien. Dan gaan wij naar nummer 11. Even de goede pagina erbij. Nummer 11. Een paard wat verschillend gepunt is aangespannen en onder het zadel. Ja, onder het zadel, de stap is onder het zadel juist iets meer ontspannen, komt beter tot zijn recht. Terwijl dat hij dat aangespannen, bleef hij wat gespannen en afgepast stappen. In de draf zien we aangespannen een hele mooie techniek en we hebben heel veel schoudervrijheid. Terwijl dat hij dat onder het zadel dan niet kwijt kan en dan blijft hij te veel met knieactie lopen, blijft te veel klauwen. Dan zullen we toch graag zien dat het onderbeen meer naar voren wordt gebracht. En dat is dan ook met de galop, die blijft dan, heeft wel ruimte, maar het blijft een hectisch geheel. Wij hebben de volgende cijfers gegeven. Onder het zadel, voor de stap een 7, de draf een 6,5, de galop een 6,5, lichaamshouding en balans een 6,5, souplesse een 6,5, schakelen een 7, impuls een 7, geeft een totaalscore van 73,5 punt, aangespannen, stap een 6, draf een 8,5, lichaamshouding en balans een 7,5, souplesse een 8, schakelen een 7,5, impuls en rijbaarheid, daar zullen we qua impuls ook wel naar een hoger cijfer toe willen, maar hij was toch soms even een beetje aan het stoeien met de aanleuning, dat we zeggen van nou, de impuls zeer goed, aanleuning hebben we hem even een puntje vooraf getrokken en dan komt hij toch op een 7,5 uit, waar een totaalscore geeft van 82,5 en aanleg als tuigpaard een 8,5. Dan gaan we naar de laatste groep van vandaag. En dat is nummer 4 en nummer 15.
Wij hebben gekeken naar de laatste groep. Wij beginnen met nummer 4. Sjoukje van Hendriksheim. Paard wat op zich goed kan stappen, consequent vanuit het achterbeen, komt goed uit de schouder. We zullen nog wel net iets meer overstap willen zien, dat hij wat meer bodem pakt voor een nog hoger cijfer. En de draf heeft veel ruimte, is actief, maar loopt te veel naar de voorhand. En de galop hebben hetzelfde, blijft te strak in de bovenlijn, mist een stukje draagkracht daar nog in. Heeft wel veel ruimte, maar we zullen het wat meer opwaarts willen zien. Wel de bemerking erbij dat hij links beter galoppeert dan rechts. Maar bij dit paard maakt het niet uit of hij onder het zadel of aangespannen is. Wij komen op hetzelfde uit. Wij hebben gegeven, aangespannen. Stap een 7, draf 6,5, lichaamshouding, balans een 6, souplesse 6,5, schakelen 6,5, impuls een 6,5. Totaalscore 71,5. Aanleg als stuigpaard een 5, omdat hij te veel naar de voorhand blijft lopen. Onder het zadel een 7 op het stap, een 6,5 op de draf, een 6,5 op de galop. Een 6 voor lichaamshouding en balans, 6,5 voor de souplesse, 6,5 voor het schakelen. 6,5 in de puls geeft eveneens 71,5 punt. Dan gaan we door met nummer 15. Het stap is ook zuiver, actief, consequent vanuit het achterbeen. Zowel aangespannen als onder het zadel. En de draf moet het paard gewoon nog wat sterker worden. Mist het dan ook dat hij opwaarts komt. En blijft te veel naar de voorhand lopen. En de galop heeft echt nog een hoog tempo nodig om te blijven galopperen. En maakt daarin ook nog wat spanning, maar de complimenten aan Kenna hoe ze daarmee omgaat. Wij hebben de volgende cijfers gegeven. Onder het zadel stap een 7, draf 6,5, galop een 6, lichaamshouding balans een 6, souplesse 6,5, schakelen 6,5, impuls 6,5 geeft een totaalscore van 70 punten. Aangespannen een 7,5 voor de stap, een 6,5 voor de draf, een 6,5 voor lichaamshouding balans, souplesse 6,5, schakelen een 7, impuls een 7, geeft een totaalscore van 75 punten. Tuigaanleg een 6. Nou, dit waren de laatste paarden van de ABFP-test voor 2024. Hier sluiten we het dan ook bij af. We willen graag het team van de WB-stevels bedanken voor het altijd alles goed voor elkaar hebben. Wel even zeggen dat het gas op is. Het is net Groningen, hè? Ja, wel fijn. Dank voor het altijd prima voor elkaar hebben van de rijbaan. Ook de stalmanagement, Aukje bedankt voor het goed verzorgen van de paarden. En de menners en ruiters, dank voor al het werk wat jullie er weer in hebben gestoken. En de paarden keurig hebben gepresenteerd en naar vermogen hebben voorgesteld. Dank u wel, volgend jaar gaan we weer van start. Nu even een korte pauze en dan vervolgen we straks het programma met de IBOP.